look voor jullie gedaan. Dit is mijn eerste kerstgeïnspireerde make-up look. De ogen zijn zeer simpel. Op de lippen heb ik een felrode kleur gebruikt en op de ogen een zilver met aan de buitenkant een beetje zwart. Als jullie willen zien hoe jullie deze moeten verkrijgen, blijf dan zeker kijken. Mijn oogschaduw van Costa Sands gebruiken in Snow Bunny. Het is een matte witte oogschaduw. Het is ideaal voor het volledige ooglid. En dat maakt het straks gemakkelijker om de oogschaduw in elkaar te laten overvloeien. Mijn bewegend ooglid gebruik ik Candlelight. Het is een zilverachtige oogschaduw. En ik ga niet voorbij de arcadeboek. Waarschijnlijk. De volgende kleur die ik ga gebruiken is deze kleur. Deze gaat in de buitenste ooghoek.
In de binnenooghoek gebruik ik een pigment. Een wit pigment. Om de ogen groter te doen lijken. En daarna gaan we eyeliner aanbrengen. Merry Christmas. Dan brengen we mascara aan.